Ondertussen gaan we kijken naar een hoekschop aan de overkant. De tweede voor Cercle Brugge. Hans Cornelis die neemt zijn tijd. Daar komt hij. Wachowski zit er weer naast. En het is 2-3. Wat zegt 1-3? Dejan Kelaar. Dat zijn drie blunders van Tomasz Wachowski. Misschien spreek ik iets te vroeg. Maar hij kwam en hij had hem niet. Nu gaan we het zien. Ja. Als je te erg komt moet je hem hebben. Zo simpel is het. Rand van de kleine rechthoek. Daar lijkt hij helemaal te grabbelen. Kijk, hij durft hier niet doorgaan. En dan is hij een beetje bang van het duel dat gaat komen. Maar dat komt er helemaal niet. Kelaar heeft hem maar voor het binnentikken. Mooi kattenpootje. Hij neemt het cadeau in ontvangst.